Jasper S., de vertochter van de moord op Marianne Vaatstra, verschijnt van de middag voor het eerst voor de rechter. Het gaat om een proforma-zitting waarbij de zaak nog net inhoudelijk behandeld wordt. De inwender van Noordwoud zit al sinds zijn aanhouding op 18 november hier vast. De gemeente Dantumadiel wil dat beste frettenfabriek Teling Petfood in Vinwaarden maatregels neemt sinds jonkerij in de omjouwing. Als de situatie net verbetert, wordt het fabriek een dwangsom opleiden. Teling zelfs vindt dat ze haar goed onder vergunningseisking houden. De gemeente Ljouwert wil dat studentenhuisvesting zo vol mogelijk op en om de kenniscampus van de Hegerskwallen komt. Omwenners van studentenhuizen krijgen geregeld door oerlijst en min onderhouden wenningen. Kamerverhuur aan studenten wordt daarom in wenweken beheind. De provincie loekt 4 ton extra uit voor skeer die boeren hebben door gewassen die brieden op haar laan. Bij het geld wordt onder andere een proefdien waarbij het in gewassengebieden roofbeesten net langer beschermen worden. Het extra geld komt boppen op de 8 miljoen euro die de provincie van het Rijk krijgt. Jonne vannacht flinke opklarings, het vriest 1 of 2 graden en er is kans op mist. Monodij schijnt te zinnen, zit er een zwakke noordenwind en wordt het dan 6 graden.